Hallo allemaal, dat is hem dan. De eerste camperpraat met Dennis, ik dus. En de bedoeling is natuurlijk om hier dus, terwijl ik even een beetje rondwandel, soms bij de camper ben, soms in de natuur ben, dat ik even een onderwerp aanhaal over campers. En ik wil het deze keer gaan hebben over het gewicht van de campers. Er zijn zoveel vragen over en ik heb wat dingetjes uitgezocht. Hoe dat nou een beetje zit, wat erbij komt kijken, toekomstplannen, dat soort dingetjes. En ik neem jullie een minuutje of 10, neem ik je even mee over het gewicht van de campers deze keer. Als eerste moet ik wel even bij vertellen, ik heb zoveel mogelijk uitgezocht hoe dat allemaal zit, hoe het dan een beetje werkt. Dus ik probeer mijn verhaaltje zoveel mogelijk op feiten te baseren, maar het verandert continu, dus dat is wel even een soort disclaimertje even. En ik vul het aan met mijn eigen ervaringen en op onze eigen manier hoe wij het doen. Ja, de meeste campers die hier toch wel rondrijden zijn toch wel rijbewijs B-campers. Dat zijn de campers die tot 3500 kilo mogen gaan op je rijbewijs, want met een rijbewijs B mag je 3500 kilo rijden en geen grammetje meer. Ook al kan je camper het wel, daar staat op jouw dat kaartje wat je hebt van de camper, het kentekenbewijs. En er staat vaak op wat hij maximaal mag laaien en wat zijn maximaal toelaatbare massa is, de MTM. En als dat 3500 kilo is, dan mag jij hem rijden met rijbewijs B. Alles hoger mag je hem niet rijden met rijbewijs B. Zo simpel is, dan moet je C of C1 hebben, dan mag je hoger. En het is wel een issue op dit moment, die gewichten van de campers. Want om eerlijk te zijn, voorheen waren de oude campers echt, want wij rijden al bijna 20 jaar met een camper. En die waren vaak toch wel kleiner dan de moderne campers. En een stuk lichter, materiaal was wat dunner. En ik snap dat goed, want ja, men wil meer luxe, maar vooral ook een stukje meer veiligheid. En dat gaat allemaal ten koste van het gewicht. Dus de campers worden allemaal zwaarder. En een integraal camper is doorgaans weer zwaarder dan een half integraal. Dat is gewoon zo, er zit ander materiaal en het zit anders verwerkt. Dus het is echt een uitdaging ondertussen geworden om op gewicht te blijven. Om je auto onder die 3500 kilo te houden als je met B-rijbewijs gaat rijden. En wat moet je nou doen om op gewicht te blijven? Ja, ondertussen kun je eigenlijk niet veel anders meer doen dan heel tactisch en heel slim je camper inladen en een heleboel dingen waarschijnlijk ook gewoon thuis laten. Ik zal je even uitleggen wat wij nou precies doen. Nou, het loopt toch wat lastiger hier op die zandverstuiving dan ik verwacht, tot dat losse zand. Maar goed, wat wij nou doen om onze camper een beetje op gewicht te houden, en tot nu toe is het nog iedere keer gelukt eigenlijk, is alleen maar meenemen wat nodig is. En elke keer na iedere trip kijken we, wat hebben we nou wel gebruikt en wat hebben we niet gebruikt. En wat we niet gebruikt hebben, nemen we de volgende keer gewoon niet meer mee. En tot nu toe, ik zit er hier net onder, want ik weeg wel elke keer. Dat kun je op een weegbrug doen natuurlijk. Of met zo'n zelfweegapparaatje, die oranje, van Reich heet die geloof ik. En ik moet eerlijk zeggen, die doen het best goed. Ze wijken bijna niet af. Maar wat doen wij nou om het gewicht een beetje laag te houden? Nou, in ieder geval water. Water kun je bijna overal krijgen. En ja, neem mee wat nodig is om daar te komen. Als je denkt van joh, ik heb 4 dagen water nodig. Ja, dat heeft bijna niemand. Dan ben je echt 4 dagen vrij staan. Dan wordt een ander verhaal. Maar rij je naar een camping of een camperplek toe. Neem gewoon 20 liter mee. Weegt 20 kilo. Klaar. Kleding. Ja, ga je in de zomer. Doe geen thermologische kleding meenemen. Dat soort dingetjes. Hè. Maar wat wij ook gedaan hebben bijvoorbeeld. Wij hebben de schotel eraf gehaald. Want dat weegt bijna 20 kilo. En eerlijk gezegd, wij gebruiken hem niet. Dus waarom 20 kilo meezeulen? Daarnaast, we hebben schuifdeuren in onze camper zitten. Om de slaapkamer een beetje dicht te maken. 18 kilo. Eruit met je dingen. Ik gebruik ze niet. Sommigen halen zelfs de gordels eruit van achter. Als ze toch niemand meenemen. 40 of tot 60 kilo. Dus daar valt echt nog wel iets in te halen
om het gewicht naar beneden te krijgen. En vervolgens is het eigenlijk gewoon tactisch inlaaien. Geen glas, maar plastic. Een campingstelletje van de pannenset en dat soort dingetjes. Dat werkt echt heel goed. Daarmee haal je echt het gewicht naar beneden toe. En alle kleine beetjes helpen gewoon echt heel goed. Tel het maar op. Het gaat hard. En mag je dan helemaal niet te zwaar zijn? Nee, eigenlijk niet. Die regeltjes zijn niet voor niks. Zo simpel is het gewoon. Kijk, de camper zal het best wel aankunnen. Die kan echt wel remmen. Is erop gebouwd, dat geloven we allemaal wel. Tenminste, de meeste campers. Hè. Dus het uitzondering daar gaat, hè. Eerlijk is eerlijk. Maar het mag gewoon niet. En dan zeggen heel veel mensen, ja, maar je mag zoveel procent overbeladen zijn. Nou, eigenlijk is dat geen echte geschreven regel. Er zijn landen die zeggen, 0 tolerantie. Pech als je te zwaar bent. Er zijn landen, kijk af en toe door de vingers heen. Maar ga daar nou niet van uit, moet ik eerlijk zeggen. En je hoort ook verhalen van mensen, ja, ik ben nog nooit aangehouden. Klopt, wij ook niet. Afkloppen op hout hier. Maar dat wil niet zeggen dat het ooit een keer gaat gebeuren. En voor mijn gemoedsrust vind ik het toch wel echt een stuk fijner om gewoon op pad te gaan, terwijl je weet dat je binnen die marge zit. Ja, en de toekomst dan. Ik hoor het je al zeggen. Er gaan heel veel verhalen over dat het naar 4250 kilo gaat. En dat ook wel volgens mij al de door is, maar nog over een paar jaar pas ingaat. Ik vind dat persoonlijk een hele goede ontwikkeling, moet ik eerlijk zeggen. Want ja, het wordt steeds moeilijker om binnen die grens te blijven van 3500 kilo op een B-rijbewijs. Zo simpel is het gewoon. Gaat dat B-rijbewijs naar 4250, wordt een stuk makkelijker. Maar dat geldt niet zomaar voor iedere camper natuurlijk. Want het wil nou niet in één keer zeggen dat als jouw camper is gekeurd tot 3500 kilo, met die nieuwe regeling, dat je dan in één keer gewoon meer mag laaien. Dat is niet zo. Die camper moet dan echt wel gekeurd worden opnieuw voor een nieuw gewicht. En als dat gewicht onder die 4250 blijft, top, kun je met de B-rijbewijs gewoon verder rijden. Maar dus, dat geldt dus echt niet voor alle campers. En sommige campers zullen echt aan aangepast moeten worden. Mijn camper bijvoorbeeld heeft een technische massa van 3500 kilo, staat erop. Ik weet dat het veel meer is, want ik zie ze al rijden met 3850 met dezelfde camper. Maar die hebben ze dan opnieuw moeten laten keuren. Dus gaat je regeling opnieuw in straks, en ik zou met een B-rijbewijs naar 4250 mogen, mag ik dat nog steeds niet met mijn camper. Die moet ik dan echt naar het RDW toe brengen, opnieuw laten keuren, hopelijk een 3850 of naar 4200 kilo kunnen laten zetten. En dan kan ik nog veel meer laaien, maar eerlijk is eerlijk, zoals ik net heb uitgelegd. Het gaat goed zo. Ik weet niet of je het allemaal hoort op de achtergrond, maar voor mij zijn ze daar volop. Er is een hondensport daar en ze zijn iets aan het zagen, lijkt het wel. Wat een geluid. Nou ja, ik loop ondertussen weer terug naar de auto. Het is koud. Het is winter, hè. Mag. Nou, dit was onze eerste camperpraat met mij, Dennis. En ik denk dat ik meteen al een goed onderwerp heb aangesproken. Heb jij ideeën voor andere onderwerpen die een beetje algemeen zijn natuurlijk, hè? Dus wat iedereen wat aan heeft, zet ze hieronder neer. Want dan ga ik ze uitzoeken voor je en dan maak ik er een nieuwe camperpraat van een keer. Ik heb nog wat andere onderwerpen al in de planning staan die we gaan doen. Maar ja, dit was de eerste. Ik heb geen idee of hij lang genoeg is of kort genoeg is. Maar het is een goede trial. En ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Of dat dit iets is. En of ik meer dingen voor jullie mag gaan uitzoeken. Dus dat was hem weer. Ik hoop dat je hem leuk vond. Geef dan een duimpje omhoog. Uiteraard, er komen nog gewoon andere video's van op vakantie gaan. Met de gewone camper, technische aanpassingen. Maar dit is gewoon een aanvulling. Nou, vond je hem leuk? Abonneer je dan. Groetjes!